ben allemaal heuvels, maar we hebben hier, we zijn in Spanje. Ik heb hier bij mij een hele mooie, leuke, lieve vrouw. Ja, haar naam is Jane uit Nederland. Ja? Ja. Zij is eerste keer hier bij ons in Spanje. Wij hebben haar gevraagd om model te worden. En wij willen jullie iets heel leuks laten zien in een hele mooie vlecht. Als je ziet, ze heeft heel mooie, leuke, zwarte haar. Wij gaan even laten zien een hele makkelijke vlecht. Bedankt voor het kijken. Wil je wat zeggen, Jane, tegen iedereen daar in de wereld? Ik ben heel blij dat ik hier geweest ben en ik kom hier zeker nog een keer terug. Oh, echt gevonden. Dankjewel. Ciao, ciao.